Welkom bij Business Dilemma's met Alisa B., directeur CIO Office bij VDAB en ook een echt voorbeeld van levenslang leren. Voortdurend bijleren is haar passie, ook naast het werk. Maar hoe kan je je medewerkers empoweren door middel van levenslang leren? Welkom in deze talkshow van Inetum, waar we de grenzen tussen klant, medewerker en technologie zullen oversteken. Dilemma's, ze horen bij het leven. Soms staat het licht op oranje. Ga je in volle vaart vooruit of trap je op de rem? Of is het wel altijd zo zwart-wit? Stap mee binnen in onze dilemma-zone, waar Alisa B. de richting kiest. Ja, Alisa, eerste dilemma. Ik gooi het je meteen voor de voeten. De verantwoordelijkheid voor upskilling en reskilling van de medewerker om relevant te blijven voor de klant ligt bij de werkgever. Of ligt die bij de werknemer? Voor mij ligt die zeker en vast bij de werknemer. Waarom? De werknemer die kent zijn zwaktes en sterktes het beste. Dus die moet bepalen van welke opleidingen moet ik volgen welke skills moet ik eigenlijk bijschaven om verder te groeien, om mijn doelen te behalen. Ook het soort opleiding moet de werknemer zelf bepalen, want je hebt sommige personen die bijvoorbeeld beter leren uit een boek lezen, anderen leren graag online, anderen leren graag door te netwerken, leren van collega's. Dus zo neemt hij zijn loopbaan in eigen handen. En dat gaat dan ook resulteren opnieuw naar een meer gemotiveerde werknemer en uiteraard voor een meerwaarde voor de organisatie. Het is wel aan de werkgever om het sterk te stimuleren. Als je kijkt naar de cijfers van levenslang leren, hinkt België eigenlijk achterop. Dus eind vorig jaar zaten we maar op 10,2%. En dat is lager dan het Europees gemiddelde, ligt op 10,8%. En als je kijkt bijvoorbeeld naar ons buurland Nederland, die zit aan meer dan 26% levenslang leren. Dat wil zeggen de de beroepsactieve bevolking die eigenlijk zichzelf continu opleidt. Dus een extra opleiding volgt buiten zijn werk. Die cijfers die moeten omhoog. En ik Ja. begrijp dus dat je de verantwoordelijkheid bij de werknemer legt, dat de stimulans wel van de werkgever moet komen. Maar wie is er naast die werknemer, wie kan er nog verantwoordelijk zijn voor die up- en die reskilling volgens jou? Dat is de overheid, dus zeker bijvoorbeeld VDAB. Wij spelen daar een heel belangrijke rol in. Wij zorgen voor competentieversterking voor werkzoekenden en ook voor niet-werkzoekenden. Dus onze scope, onze strategie is veranderd. Dus wij zijn eigenlijk sinds 2020 is ons scope uitgebreid dat wij ons niet alleen maar focussen op de werkzoekenden, maar ook op de niet-werkzoekenden. Dus we zijn overgegaan van 200.000 werkzoekenden naar 4 miljoen Vlamingen. Wij investeren in tools, wij bouwen tools gebaseerd op artificiële intelligentie en machine learning om advies te geven aan elke burger om zijn loopbaan eigenlijk in handen te nemen. We hebben verschillende tools, we hebben bijvoorbeeld Jobbereik. Dat is een gratis tool voor de niet-werkzoekenden op de VDAB-website. Dat is gebaseerd op artificiële intelligentie. Dus de burger kan gratis zijn cv uploaden. En dan gaan we eigenlijk kijken naar die data dat in de cv terug te vinden is. We gaan die mappen met onze skill engine en we gaan zien welke competenties heeft hij. We gaan die mappen met het profiel en dan kijken welke beroepen zou die eigenlijk allemaal kunnen uitoefenen. Je zegt dat de werkgever, de werknemer moet stimuleren. Op welke manier kan die dat doen? Wel, je moet sterk investeren in opleidingen, een sterk competentiebeleid hebben. Dus je moet gaan bekijken van wat zijn de behoeftes van mijn werknemers, welke opleidingen hebben wij nodig, waarin moeten wij investeren, wat zijn de prioriteiten. Je moet ook eigenlijk de doorgroeimogelijkheden in kaart brengen, dus transparant communiceren naar de werknemer. Wat zijn de functies, wat zijn de doorgroeimogelijkheden, verticaal en horizontaal. Wat dat heel belangrijk is, ook investeren in het analyseren van data. Wat dat wij bijvoorbeeld gaan doen bij INT is, we hebben heel wat tools voor de burgers, maar we gaan die ook gebruiken intern.
Dus bijvoorbeeld een skill-analyse, een skill gap-analyse. Welke competenties hebben we in huis? Welke hebben we vandaag meer nodig en welke hebben we in de toekomst nodig? De verantwoordelijkheid ligt bij de werknemer, maar welke valkuilen zie je daar ook bij? De valkuil die ik daarbij zie is dat de werkgever het gaat overnemen. Dus je moet de verantwoordelijkheid bij de werknemer laten en enkel inspringen eigenlijk wanneer de werknemer het echt niet weet. Wanneer die niet weet van ik ken mijn zwaktes niet, ik wil graag hulp, of wat die zelf expliciet vraagt van ik wil graag een beetje coaching daarin. Maar je moet het loslaten, je moet de verantwoordelijkheid geven aan de werknemer, omdat die zo ook zijn verdere loopbaan gaat vormgeven. Dus als die gaat investeren in zijn zwaktes en gaat opleidingen volgen om zijn zwaktes te verminderen, en dan gaat hij ook evolueren naar een functie, naar de verantwoordelijkheden die dat hij wil opnemen. Dus ik begrijp, niet te snel ingrijpen wanneer niet te het snel in eerste instantie ingrijpen, niet lukt. echt luisteren naar de werknemer en zien waarin wil die groeien. Omdat dan ook op termijn, als je die persoon laat groeien naar de verantwoordelijkheden die hij zelf wil opnemen, gaat hij ook opnieuw meer gemotiveerd zijn en ga je de retentie ook op die manier verhogen. Oké, levenslang leren, het is een hot topic, maar waarom is het eigenlijk zo belangrijk? Het is heel belangrijk omdat de wereld verandert heel snel. En ook de technologieën die groeien exponentieel, zoals artificiële intelligentie, Internet of Things, genomics, robotics. Alles evolueert zo snel dat organisaties continu moeten aanpassen en ook de werknemers moeten continu in beweging blijven. Oké, dus ook voor hem persoonlijk een goede zaak. U zelf heeft ook een team. Hoe pakt u dat zelf aan binnen uw team? Ik denk dat het heel belangrijk is als leidinggevende om verantwoordelijkheid te delegeren en geen taken. Dus dat je eigenlijk de hoe loslaat. En zo stimuleer je creativiteit en motivatie. En zo ga je ook de meeste meerwaarde creëren voor jouw afdeling, voor jouw organisatie. Okay. Want ik denk dat het is ook zo dat elke persoon heeft zijn eigen talent. En je moet het loslaten op de manier waarop dat je de doelen gaat behalen. Je moet dat niet proberen zelf, je moet niet proberen te micromanagen en zeggen van je gaat het zo en zo en zo doen. Want als hij zijn talent kan inzetten, gaat hij meer gemotiveerd zijn. En ik denk ook dat motivatie het verschil maakt tussen middelmatigheid en succes. Oké, geef je werknemer de vrijheid, Ja, dat onthoud. absoluut. Ik kom bij dilemma 2. Als werkgever alleen nog maar inzetten op groei van emotionele en sociale vaardigheden, de zogenoemde soft skills, of moet je als werkgever alleen nog maar inzetten op groei van expertise en kennis, de zogenoemde hard skills? Het is een dilemma, Ja. maar toch leg ik het voor. Ja, als ik dan eigenlijk inpiek op het vorige dilemma, moet de werkgever het loslaten, moet de werknemer zelf beslissen waarin wil ik groeien. En dan denk ik dat de werkgever meer moet focussen op de hard skills. Bijvoorbeeld, oké, onze technologie verandert, jij moet nu deze opleiding volgen omdat je anders gewoon niet meer mee bent. En de rest eigenlijk zoveel mogelijk loslaten. Maar de skills die eigenlijk het proces of het repareren van bepaalde machines zou belemmeren, daar moet hij dan eigenlijk op focussen en de rest eigenlijk loslaten, zodat de werknemer zijn eigen loopbaan verder kan bepalen. Ja. Kan dit ook verschillen per sector? Kan het anders zijn? Ja, ik denk niet eerder per sector, maar het verschil per functie. Dus zeer manuele functies, daar ga je misschien meer moeten focussen op hard skills. Meer managementfuncties, daar ga je meer kunnen loslaten en dan ga je het eigenlijk meer in de handen van de werknemer kunnen laten. Oké. Is er ook zoiets als het ideale evenwicht tussen die harde en die zachte vaardigheden, om ze dan zo te noemen? Ik denk dat hard skills eigenlijk gewoon continu bijblijven en zich bijscholen om bij te blijven met de technologie. En soft skills zijn de skills die je eigenlijk gaan verder brengen in je carrière. Je hebt ook heel vaak de verzoeken tot opleidingen binnen een organisatie.
maar opleidingen die niet direct bijdragen tot de economie van die organisatie. Hoe moet je als werkgever daarmee omgaan? Ik denk bijvoorbeeld aan een yogaopleiding om de stress te verminderen in het bedrijf. Ja, ik denk dat dat op zich wel belangrijk is, maar dat je moet zien, bekijken welk aanbod hebben wij en wat kunnen wij aanbieden. Natuurlijk kun je niet alles aanbieden, kan je geen yoga of kinesiotherapie alles gaan aanbieden, maar wel in de mate van het mogelijke. Als dat bijdraagt tot de algemene werksfeer, denk ik wel dat daar ruimte voor kan gecreëerd worden. Oké. Alisa, we zijn al aan ons derde dilemma toegekomen. Hier gaan we. Kies jij een kandidaat met de juiste skills, maar geen groeipotentieel? Of kies je een kandidaat zonder de juiste skills, maar wel met groeipotentieel? Ja, zeker voor het groeipotentieel. Ik heb bijvoorbeeld nu recent 2 personen aangenomen die niet in bezit zijn van alle gevraagde hard skills, maar die zo gemotiveerd zijn en dat ik weet dat zij een enorm groeipotentieel hebben, waar hun waarden die ook sterk passen bij onze waarden binnen het team. En ik ben ervan overtuigd, mits investering in opleiding, dat zij op termijn een grotere meerwaarde gaan betekenen voor de organisatie. Dus het verschil zit erin in de motivatie, in de leergierigheid. En dat gaat eigenlijk het succes brengen voor onze afdeling. Alisa, je neemt dan wel iemand aan met groeipotentieel, maar op dat moment niet met de juiste skills. Kunnen er ook problemen opduiken dan? Als je investeert in een persoon met groeipotentieel en de juiste motivatie, zie ik geen valkuilen, want je gaat die persoon kunnen opleiden en op termijn gaat die meer waarde creëren voor de organisatie. En hoe meer gemotiveerd dat de persoon is, hoe langer dat hij in je organisatie gaat blijven ook. En hoe groter het succes zal zijn van zijn behaalde doelstellingen. Oké. Het gaat hier ook altijd over een groeitraject natuurlijk, maar hoe vertaalt u zelf groei? Wat betekent dat eigenlijk? Voor mij betekent groei u continu bijleren, continu uw eigen geluk eigenlijk zoeken binnen het werk. Want je zit 8 uur per dag of 9 uur, of zelfs tot soms 10 uur per dag op het werk. En groei voor mij betekent geluk. Je gaat je beter voelen in je job. Je gaat ook evolueren naar een job waarin jij je het beste voelt. Dus dat is alleen maar positief. Levenslang leren gaat u meer vrijheid geven en meer keuzes geven in het leven. Okay. Zie jij ook verschil tussen generaties? Zeker en vast. De nieuwe generatie die verandert sneller en sneller van werkgever. Jongeren zoeken een werkgever die groei stimuleert, die opleidingen aanbiedt. Zij willen meer voldoening halen uit hun werk. En ik denk de oudere generaties die blijven al iets langer bij een huidige werkgever. Dus moeten we investeren in competentieversterking en ook in vertrouwen geven in de werknemer. Dus meer en meer verantwoordelijkheid geven aan de werknemer. Dus voor elke persoon en elke generatie ligt dat toch iets anders. Ja, tot slot, hoe zorg je als organisatie dat levenslang leren je medewerkers kan empoweren? Je moet sterk investeren in competentiemanagement, in opleidingen. Waarom? En ook in onboarding is ook heel belangrijk, omdat je moet de persoon die je recruteert van in het begin sterk betrekken. Het is ook bewezen dat hoe sterker, hoe beter dat je de onboarding eigenlijk organiseert, hoe hoger de betrokkenheid van de medewerker. Oké, dankjewel Alisa voor dit gesprek. En straks gaan wij nog verder met jou op weg en gaan we wat verder duiken in jouw drijfveren en jouw visie. En benieuwd wat Alisa te vertellen heeft, wel daarvoor kan je terecht op impact.inetum-realdolmen.world. En hier maken we nu de oversteek naar technologie. En dat doen we met Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum België. We zijn bijna aangekomen op onze eindbestemming. Technologie is voortdurend in beweging en zorgt ervoor dat we samen vooruit kunnen gaan in een positieve digitale flow. Hoe zet je technologie in om medewerkers te versterken en relevant te zijn voor klanten?
Wel, Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum België, wijst je de weg. Heel hartelijk welkom. Tim, ja, hoe kan technologie een katalysator zijn voor het levenslang leren binnen een organisatie? Ik denk ten eerste dat technologie er vandaag de dag voor kan zorgen dat er op elk moment en op elke plaats opleiding beschikbaar is voor medewerkers. Of dat nu thuis, op kantoor of onderweg is, via digitale platformen is dat geen probleem meer vandaag. Ten tweede zijn er vandaag de dag heel wat technologische systemen beschikbaar om dat levenslang leren te ondersteunen. Als je bijvoorbeeld kijkt naar persoonlijke ontwikkelingsplannen als voorbeeld. Daar heb je digitale tools ter beschikking om dat te gaan definiëren en op te volgen samen met je medewerker. Liefst van al nog eens geïntegreerd met een learning management systeem, waar je eigenlijk op één plaats een centrale opleidingscatalogus gaat verzamelen. Daar proberen we samen met HR aan te vullen, dat er de juiste content zowel naar hard als soft skills ter beschikking is. En dan op een gepersonaliseerde manier gaat dat dan naar het ontwikkelingsplan van die medewerker doorvloeien. Wij zelf gebruiken ook heel wat digitale leerplatformen die we via dat learning management systeem aan onze medewerkers aanbieden. Dan denk ik aan een Good Habits, een Masterclass of een GoFluent. En met welke initiatieven zijn jullie zelf bezig? Zelf zijn we bijvoorbeeld een nieuw initiatief gestart als je levenslang leren benadert vanuit het learning on the job stukje. Wij vinden het zelf als bedrijf zeer belangrijk dat een medewerker zich goed voelt, gemotiveerd voelt en dat de opdracht die hij bij een klant doet voor ons ook matcht met zijn persoonlijke ontwikkelingsambities. En daarom hebben we niet alleen een proces gedefinieerd, maar ook gedigitaliseerd, waar de medewerker kan aangeven of hij nog een match ziet met zijn huidige opdracht bij een bepaalde klant en met zijn persoonlijke ambities. En om plus gaan we dan nog eens via een digitaal platform, wat wij intern een assignment workplace of marketplace noemen, aanbieden aan al onze medewerkers om te kijken van ja, welke opportuniteiten zijn er bij klanten, welke opdrachten zijn er mogelijk en dat zij hun interesses kunnen laten blijken. En dan proberen we samen naar de juiste match te kiezen tussen klant, opdracht en medewerker. Oké, heel duidelijk. Dankjewel, Tim. Graag gedaan. We zijn aangekomen op onze eindbestemming. Ik onthoud dat volgens Alissa B. de werkgever kan zorgen voor een stimulerende omgeving waar je het levenslang leert. Een plek waar de werknemer zijn eigen groeitraject in handen neemt. En intussen heeft Alissa B. ook haar toekomstvisie verteld over levenslang leren. Wie geen enkele aflevering wil missen, die kan terecht op impact.inetum-realdolmen.world. Tot binnenkort.